Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. No pay, no work. No pay, no work. No pay, no work. Op Curaçao vinden op het moment verschillende stakingen plaats. Eerder deze week begonnen met een staking van Celicor en ook bij DOC werd het werk neergelegd. Gisteravond sloot de politie daarbij aan. De docenten zijn al 2 dagen in staking. Bij het ziekenhuis zijn ontevreden medewerkers. Bij Casticultura zijn de mensen de straat op gegaan. Ook bij Brasami is onrust onder de werknemers. Het zorgt ervoor dat de situatie redelijk chaotisch op Curaçao is. De docenten hebben vandaag onder meer in Salinha en bij Palo Blanco de kruispunten geblokkeerd. Op die manier willen ze aandacht vragen voor hun situatie. De redenen waarom de verschillende stakingen zijn opgekomen zijn verschillend. De docenten klagen over een gebrekkige hygiëne nu de schoonmaak op de scholen niet meer goed geregeld is. Politie maakt zich onder meer zorgen over een juridische positie en ook de uniformen die oud en versleten zijn. Bij Celicor was er een angst voor mogelijk ontslagen. Al die verschillende redenen worden nu door de betrokken ministers onderhandeld met de vakbonden. De kern van het probleem ligt volgens velen bij het feit dat Celicor van de minister 3,7 miljoen voorschot heeft gekregen. Op die manier zijn andere organisaties ook ervan uitgegaan dat een staking daadwerkelijk tot een financiële genoegdoening kan leiden. Op deze manier kunnen er nog meer stakingen ontstaan. Op dit moment moeten de regering en de vakbonden overleggen om de verschillende punten te behandelen. Zo wordt er onder meer bij onderwijs gesproken, ook met de politie wordt gesproken en ook op de andere terreinen. Hoe lang de stakingen nog gaan duren is onbekend. Onbekenden hebben vannacht de pinautomaat van Banco di Caribe bij Botica Terracora in Terracora opgeblazen. Uit eerste berichten blijkt dat er geen geld is meegenomen, maar de schade aan de machine en het gebouw is aanzienlijk. Ondanks de stakingen is de politie de zaak aan het onderzoeken. De politie heeft vannacht een 52-jarige man aangehouden in een hotel op de Rooseveltweg. De man wordt verdacht van de moord op de tot nu toe nog onbekende persoon die eerder deze week bij Bahia Beach werd aangetroffen. De politie heeft de 52-jarige aangehouden en onderzoekt de zaak verder. De identiteit van het slachtoffer is tot nu toe nog niet bekendgemaakt. Minister-president Eugène Ruggenaat is momenteel samen met minister van Financiën Kenneth Gijsberta op Aruba. Ruggenaat is daar om te overleggen met zijn collega's van Aruba en Sint Maarten. Dit voor een regulier overleg tussen de minister-presidenten. Er zal onder meer gesproken worden over de financiën van de verschillende landen en ook de situatie in Venezuela staat op de agenda. Ruggenaat liet gisteravond weten veel zin te hebben in de vergadering en te hopen dat er veel uitkomt dat ten goede kan komen aan de bevolkingen van de 3 landen. Volgende week is het weer zover, dan gaat het mooiste festival van Curaçao van start, het Tumba Festival. De afgelopen dagen hebben de bands en de zangers en zangeressen uitgebreid gerepeteerd, zoals op deze beelden is te zien. Interessant is te zien dat Icons by Gio dit jaar meedoet met maar liefst 3 verschillende oud-Tumba koningen. Amos Valentin, Jurik Virgini en Elia Isenia, die worden begeleid door Icons by Gio. Een man die afgelopen woensdag in Bastia, dat is de tweede stad van het Franse eiland Corsica, een persoon heeft doodgeschoten en 5 anderen heeft verwond, heeft een einde aan zijn eigen leven gemaakt. Dat heeft de Franse minister van Binnenlandse Zaken, Castaner, bekendgemaakt. De schutter is een man van 60 en hij werd dood aangetroffen bij een politieoperatie. De man opende woensdag het vuur op voorbijgangers. Onder de gewonden is een politieagent. Het motief voor de schietpartij is nog onduidelijk, maar volgens aanvankelijke berichten wordt niet uitgegaan van een terreurdaad. Elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.